Kijk naar deze nieuwe video. Mijn naam is Switch en vandaag staan we hier bij dus een DAX-kader. Geen Honda, jammer genoeg. Maar dus dit is het donorkader dat ik voor mijn Motodax heb gebruikt. En deze gaan we een beetje opknappen in de loop der tijd. Dus niet alles nu in één keer of zo. Het leek mij leuk om hier een beetje aan te werken. En om hem vandaag dan een beetje toch proper te maken voor klaar te maken voor te kunnen monteren van de nieuwe onderdelen en zien wat de imperfecties zijn van dit kader en het resultaat zou kunnen zijn. Dus schroefdraad en zo ziet er wel nog goed uit en zo. Dus dit is namelijk een Yincheng 90cc kader, voor de mensen die het zich afvragen. Dus ook een smal kader, wel Yincheng is altijd. Yincheng is altijd een smal kader. Dus ja, laten we nu beginnen met hem een beetje op te kuisen. En dan gaan jullie straks het resultaat zien. En ja, zoals jullie misschien hier aan de omgeving kunnen zien, ik zit namelijk in mijn kamer. Dus ik gebruik even een natte vod om het stof op te pakken, want anders ja, ligt het hier ook gewoon op de grond. We gaan dit ook helemaal opnieuw herspuiten. Hoe en wat weet ik nog niet allemaal 100% zeker. Maar we gaan vandaag alvast, of ik weet niet hoe lang deze video gaat duren om hem op te nemen. Het kan 2 dagen zijn, het kan langer. I don't know. Maar zoals jullie kunnen zien, de lak ziet er echt nog heel goed uit. Het liefst had ik ook deze lak gelaten. Maar aan de andere kant is er een stuk afgeschraapt. Dus ja, beter dan alles opnieuw doen. Want anders zit je nog wat met dat putje gewoon. Hè. Of als jullie misschien tips hebben, laat het dan ook weten. Of bijvoorbeeld hier en zo. Allee. Dat zie je niet echt, maar toch. Hè. Deze dingetjes vind ik ook heel leuk om te zien. Misschien dat ik op mijn Honda-dax heb, die ik heb, ook zoiets ga zetten. Ik ben niet 100% zeker, maar dan DAX 70 dan. Originele weet ik niet, want die zijn namelijk een beetje duur. We gaan het nu alvast eerst een beetje schoonmaken. En dan zullen we wel zien wat we ermee gaan doen. Zo. Ook bedankt trouwens voor de reacties op de vorige video. Zoals een haartjeshanddoek of zo op bol.com kunnen bestellen. Ga ik ook sowieso doen. Maar ik denk dat ik er al eentje heb bij jullie. Dus ik heb hem, zoals jullie kunnen zien, een beetje proper gemaakt. Ik neem even mijn camera van het statief op. Voilà, dus zoals jullie nu kunnen zien, ik heb hem een klein beetje proper gemaakt. Dus die stickertjes gaan we er ook afhalen. Dit latje ook namelijk, zodat we aan dat stof eronder namen. En bij het spuiten moeten we hem er toch ook afhalen. Dus maakt niet uit. De elektriciteit ga ik er ook even uithalen. En natuurlijk ook het slotbalhoofd. Lager, harder, of hoe je het ook moet zeggen, cup. Ga ik er wel nog even in laten. Want dan moet mijn hamer gebeuren en zo. Dus. Maar al het tijd gaat er al uit. En ook het slotje. Sleutel hebben we hier. Nog een geluk. Dus laten we dat even doen. De elektriciteit eruit halen. Dat is misschien niet moeilijk, hoop ik. Denk ik. Dat zou ik graag willen. Qua kabelbom gaan we ook moeten zien. Want het is nogal geknipt en zo. Dus. Zien of we het eerst met de hand eruit kunnen halen. Hopelijk wel. Dat we niet te veel gereedschap naar boven moeten halen. Zo, easy. Zo, dan druk je. Voor de mensen die het niet wisten hoe je het moest doen, het is dus zo. Je hebt ook hier normaal ergens, ja, hier heb je dat. Een streepje. Anders zou die ook gewoon rond blijven draaien. Dat is handig. Zo, dit hebben we dan ook al. Zo, ik heb even het kader omgedraaid, zodat ik het beter kan tonen hoe ik de elektriciteit er ga uithalen. Hij deed toch de kabels, niet de elektriciteit. Dat zou een beetje dom zijn. Maar dus, hier heb je dan je soort van moer die dan hierin vastklikt. Rubbertje. Ja. Voor de rest niet speciaals daar. En dan achterlicht heb je ook van die rubbertjes, waar je dan je kabels kunt doortrekken. Liefst 1 per 1, om ze niet kapot te maken. Of je trekt het rubbertje los bij in 1 keer door. Dat is niks leuker dan. Doe ook een paar tijdjes stof uit, mensen. Niet te doen. Zo. Voilà. En dan even om te tonen. Dit rubbertje had ik het. Dit zit dus bij het achterlicht. Komen deze 2 kabeltjes dus uit. Ziezo. De bekabeling is er ook helemaal uit. Dan kunnen we nu naar het demonteren of. Ja, hoe moet je dat zeggen? Van stickers ontplakken, maar dat is niet echt een woordje, denk ik. Dus laten we dat ook even dit aan de zijkant leggen. Zodat we toch een beetje plaatsen. Ik weet niet hoe ze die erin hebben gestoken. Oef. Zo. Meestal is die hier ook gewoon een beetje kapot of zie je veel van die krassen.
omdat je die daar echt in moet schuiven en zo. Dus, maar deze heeft het wel overal, dus we gaan sowieso een nieuwe moeten kopen. Alhoewel, ik weet niet waarvoor ik dit frame ga gebruiken. Hè. Dit wordt sowieso een projectje, maar of het voor de lol is of dat ik hem echt ga inschrijven en op de baan mee ga rijden, dat moet ik nog even zien. Wat lijkt jullie het leukst? Laat dan zeker weten in de comments. Dus we gaan even verder doen. Wel zonde van de stickers, maar kijk, als we hem toch helemaal opnieuw gaan spuiten, want we kunnen hem ook in een speciale kleur doen. Iets anders, we weten ook geen echte Honda stickers, dus apart. Nu zo'n liedje. Tada! Zo, en dit doe je dan ook aan de andere kant, of course. Zo, en dan nu, jongens en meisjes, gaan we deze dingetjes eraf halen. Dit heb ik al een keer gedaan op mijn originele hondendak, maar die waren dus afgebroken omdat ik gewoon één kant gebruikte en drukte om het eraf te halen. Dus hopelijk gaan we deze nog weer halen, ook al zijn deze een beetje. Maar het is altijd leuker om iets heels te hebben nadat je het eraf hebt gehaald, dus laten we even proberen. Ik weet niet hoe ik hier moet doen. In dit kader een indrukking voor die perfecte vorm te hebben. Zodat dan een beetje gelijk komt met het kader zelf dan. Uiteindelijk. Lastig om af te halen. Eens kijken hoe direct dit gaat doen. Zo, ik heb dit spatel of lepeltje, hoe je het ook wil noemen, gevonden. Dus nu kunnen we wel verder. Hopelijk. Mijn huidhoger. Ja. Dat denk ik nu pas over. Mijn haardroger had dat ook. Dan kan je die lijm erachter een beetje opwarmen, dat die wat soepeler wordt. Ja. Zie je? Oh joh, hoe is die verfkracht mee? Dat was ook een van mijn bedoelingen, dat ik dat ging laten zandstralen of zelf zandstralen bij iemand dan. Als je het er zo af krijgt, is het ook gewoon. Gewoon deze dingetjes een beetje bijschuren. Het zal waarschijnlijk niet op elke plaats zo hard poelsen, maar... Het zou wel echt perfect zijn moest ik hem helemaal kunnen ontlakken, zal ik maar zeggen. Zonder enige moeite te doen van gereedschap of zo, gewoon in handen. Dus ik ga even zien. Ik ga de andere kant gewoon hetzelfde doen en zien hoe het daaruit ziet dan. Oké, dus dit is hoe de andere kant eruit ziet. We hebben hem er ook af kunnen krijgen, dus daar ben ik heel blij mee. Zo, dus dit is wat we eraf hebben kunnen halen. Zoals jullie kunnen zien, stukjes verf. En die twee logo's. Eén was beter ingaan dan de andere, want die andere heeft wat scheurtjes nu erin. Ik weet niet of jullie het kunnen zien op camera, maar deze hadden we sowieso bij als, ja, als herinnering, zou je kunnen zeggen. Maar gewoon omdat deze mooi zijn ook gewoon. Qua het kader laat ik het momenteel zo nu. Willen jullie nu meer video's zoals deze zien, waar ik aan het kader ga werken, of beter gezegd waar ik aan het dak ga werken, laat het dan zeker weten in de comments ook beneden. Voor de rest, laat ook even weten of ik dit kader als voor de lol moet gebruiken. Dus gewoon soort pitbike-achtig maken dan ofzo. Of juist, hoe zal ik het zeggen, voor serieuze moet pakken en dan echt wel een hele mooie daks van maken. En ook inschrijven natuurlijk om dan op de weg mee te mogen rijden. Dus laat het wel allemaal zeker weten in de comments. En hopelijk vond je deze video leuk, laat dan zeker een like achter. Volg mij ook niet op Instagram, volg mij even. Die zal hier in beeld komen ergens, of aan de andere kant, ik weet niet. Dat we zien bij de editing. Vergeet niet te abonneren en dan zie ik jullie volgende keer. Ciao!